goedemiddag, vastelovend veerders uit Wiert en de Boeteneeën. Welkom bij een nieuwe aflevering alweer van De Gonverweer. Gaat het boetegezin, wat een pokken weer. Dat heeft er ook een beetje tot geleid, zeg maar, dat we vandaag ons programma een beetje aan moeten passen. Ik zou een gast hebben die vanuit Neermos komen. Ja, dat is levensgevolg, dus dat gaan we ook niet doen. Ik besteed er wel even aandacht aan, maar dat doen we natuurlijk allemaal op een andere manier. Wat zit er vandaag in het programma? We hebben natuurlijk de Bonte Ovensketch. Wees met Oud Prins. Dat ga je ook gekregen in het programma. We hebben Vastelovend Verbinkt. Dat is een heel schoon initiatief van de Rotary hier in Wiert. En ik heb een paar weken terug een gesprek opgenomen met een van de vastelovendverenigingen die een wagen hebben afgebroken. Natuurlijk ook muziek in de uitzending. Dat is van Erde Frans. En ja, normaal mooie die mannen een zwaar bellers gegeven. Want ja, er kunt er overal maar één keer mee komen. Misschien 2 keer. Maar een aantal weken geleden waren ze hier in de studio om toch weer even... Ja, klopt, stond veel door weer. Dus ik ben blij dat ze dat gedaan hebben. Dus we gaan er tegenaan. We gaan de vastelovend sfeer weer bij in de hoeskamers brengen. Welkom bij de Gonverweer. Ja papa, ja papa, da pap. Ja papa, ja papa, da pap. Mag ik dich wat vragen? Ja, misschien zo'n beetje plogen. Maar waar jij wel weten dan? Hoeveel kerels heb steeg al versleten? Wat met de vaste lovend? Zet ze die handjes los? En niks als vlichten. En ik ben de klos. We vieren samen vaste lovend. Wist het nou eindelijk bij mij vanavond? Dan word je weer te vaste lovend. Het schoonste feest voor dich en mij. We vieren samen vaste lovend. Wist het nou eindelijk bij mij vanavond? Dan word je weer te vaste lovend. Het schoonste feest voor dich en mij. Shalalalalala. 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 Het schoonste feest voor dich en mij. En als de tijd gesloten, lopen we dan nog samen op boete. En niet nog kerels kieken. Je mij niet met de Frans vergelijken. Nee, ik wil niet meer angst. Ja, wie brengt dich naar huis? En geeft dich op een mulke. Weet ik, voel ik mij toes. Wij vieren samen vaste lovend. Wist ik nou eindelijk bij mij vanavond? Dan word je weer te vaste lovend. Het schoonste feest voor dich en mij. Wij vieren samen vaste lovend. Wist ik nou eindelijk bij mij vanavond? Dan word je weer te vaste lovend. Het schoonste feest voor dich en mij. Shalalalalala. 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 Het schoonste feest voor dich en mij. Shalalalalala. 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 Het schoonste feest voor dich en mij. Weer je Fransen. Shalalalalala. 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 Ja papa, ja papa, da pap. Ja papa, ja papa, da pap, pap, pap. Hatsé! Ja, we hebben nog allemaal een beetje pin in de oren van het gekaak van Ed. Maar goed, dat duurt er allemaal bij. Ja, dat is ook natuurlijk vastelovend. Hartstikke ziek dat ze weer hier in de studio zijn geweest. Je hoort ze nog 2 keer voorbij zijn komen. Ook in de Gonverweer, dus dat komt goed. Nou, eigenlijk ga ik op dit punt een schoen item staan. De DKW Boetegewone interactieve binnenzitting. Dat wordt jaarlijks georganiseerd bij de Kleine Winst in Wiert. Een dag gezellige chaos met spek, eier, beer, verschillende lokale artiesten. Noem ze allemaal maar op.
Maar goed, je weet, een fysieke activiteit, dat zit er niet in dit jaar. Ze hebben wel gezegd, we laten het niet voorbij gaan en dat gaan we dan digitaal doen. Nou ja, door de weersomstandigheden kan Maart helaas niet aanwezig zijn. Maar houd je dan maar even in de gaten op Facebook en ook bij hun op de site dat je daar misschien toch het een en ander van met krijgt. Ik vind het een super initiatief. Dan gaan we weer door met het volgende item. En dan moeten wij misschien een week vooruit komen. Want volgende week zie je eigenlijk de grote rotstekkersoptocht zijn. Maar ja, ook daar gaat natuurlijk niet door. En ik heb hier onlangs een vereniging in de studio gehad, de Heldjepsuk, om eens te vertellen wat hun eigenlijk met hun wagen hebben gedaan. Het is bekend een jaar terug dat het nieuws naar boete kwam dat er een wierd door de weersomstandigheden eigenlijk geen optocht zou zijn. Voor iedereen een pinnig moment, zeker voor die verenigingen natuurlijk die mondje hebben staan bouwen en iedereen hun wagen willen laten kijken. Nu komt ze nog een jaar achteraan vanwege de corona. De ene vereniging gaat door met bouwen, de ander breekt hem af. Zoals bij de Heldjepsuk, Sjoerd. Ja. Want ga je hem afgebroken? We hebben hem afgebroken een paar weken terug. Ja, moeten we denk ik wel even misschien nog wat verder terugkomen naar vorig jaar. Want je hebt vorig jaar een hele schone wagen gebouwd. En ja, eigenlijk heb je er niet heel veel optochten met gelopen. Nee, in Twiermer. En daar hebben we denk ik achteraf gezien nog wel heel veel geluk met gehad. Want we hebben in Zomere Eindje, Kar van Stal hebben we met gelopen. Mm-hmm. Volgens mij een week later begon ze zich zorgen te maken over corona in Nederland. Dus toen werden bij de bosjes de optochten afgelopen. Ja. En natuurlijk niet te vergeten de toetswedstrijd Zwergbroek hebben we meegelopen. Wat ook wel heel leuk wordt. Ja, nee, dat Kar van Stal is natuurlijk wel echt heel ziek geweest. Want we hebben wel gewonnen. Daar hebben we gewonnen, ja. Daar waren we wel heel gruts op. Dat was ook eigenlijk... hadden we eigenlijk allemaal niet verwacht. Want dan komt je de crème de la crème eigenlijk komt je langs. Die van Bergijk, die hebben altijd een hele schone wagen. En die van de Plak uit Zomeren zelf. Of Zomere Eind. Ja, dat is echt heel gedeeld uit Limburg inderdaad. En Brabant wat ze bij elkaar brengen. En ik weet dat de organisatie ook... Want ik heb ze natuurlijk al iedereen door gewoon verweer gehad. Ze gaan ook echt kijken bij de verenigingen wat dat ze hebben. En je kunt ze niet zomaar deelnemen. Dat zeker niet. Nee, het is nu de tweede keer dat we er met gedaan hebben. En de eerste keer waren er nog niet... Ja, toen waren ze nog een beetje aan het ontdekken. Maar nu is het toch wel een heel groot concept gebleken. En willen ze toch wel echt de schoonste wagens eruit kiezen. Ja. En dat maakt toch wel een hele spannende wedstrijd op de uitslag. Ja, maar als we nog even terug door Noveur gaan. De grote rotstekkersoptocht werd afgezegd. Ja. Toch ga je wel een wagen kunnen presenteren. Dan ga je met een hal gezet. Ja. Maar ja, ik kan me wel voorstellen dat voor als vereniging dat je er enorm van baalt. Want ja, ik zag al maanden, weken lang stoor je in een loodstooi te bouwen. En dan loop je er echt maar 2 keer mee. Ja, ik moet zeggen, ik kreeg al een telefoontje van de rotstekers van... we weten niet zeker of dat de optocht doorgaat. De weersvoorspelling is heel erg slecht. Als we de grote weten, dan wij het zaterdag. Mm-hmm. Toen kregen we het al een beetje benauwd natuurlijk. Hè. Heel jarenlang gebouwd aan de wagen. En de grootste, die we oets hebben neergezet. Dus de optocht mos en zo je eigenlijk doorgaan. Ja, wat gaat het jubileum? Ja, waar je vorig jaar was 1 keer 11. Dus we dachten we pakken een keer uit. Maar dat dacht het weer ook. Dus, dus dat hield helaas op. Helaas. En toen het telefoontje uiteindelijk kwam van de rotstekers van we gaan het toch aflasten. Omdat het echt te gevaarlijk wordt. Zeker met die hoge wagens tegenwoordig. Want volgens mij waren de Floosmo's uit Beul, die worden wel 11,5 meter hoog. Ja, dat is gewoon één grote windvanger als zoiets omvalt. Jan. Nee, maar dat is ook groot, want dat moet je gewoon in de brug weten. Uiteindelijk, het is echt een vervelende beslissing die hun moeten maken. Maar het is wel de juiste beslissing geweest voor de veiligheid natuurlijk. Het was op dat moment noodzakelijk. Ja, zeker. Goed, gaat je iets verderop, hij hem in een hal, hij hem gepresenteerd. Is er toch nog wel wat volk op afgekomen? Nog wat volk. Ik denk dat we 2 of 3 keer de politie langs hebben gehad. Dat ze komen kijken wat al die auto's in de Stationsstraat en in de straten eromheen komen doen. Want ik weet niet of je wel eens op Google Maps kijkt, die live beelden van hoe dat de druk is. Ja. Nou, de hele straatbrand om het station was rood. Dat is volgens mij nog nooit geweest. Dan maken ze zich zorgen natuurlijk. Wat is er aan de hand? Ja, dan kwam de politie even langs. En toen ze zogen dat die hal eigenlijk helemaal vol stond. Allemaal auto's en iedereen kwam kijken. Dat was echt een heel apart gevoel. Dat was niet de manier hoe dat we hem willen laten zien. Maar toch
Nee, maar het bedenkt je ook een act en alles bij wel. Ja. Dat is eigenlijk wat hij wil presenteren. Natuurlijk, je bouwt mooie en elk jaar zei je al aan de wagen. Ja, dan wil je alles erop en eraan. Dan wil je ook laten kijken. Ja, en we hadden eigenlijk meer dan 80 man klaarstaan om mee te lopen aan de optocht. Ja, mooi kijken. En ik heb hem toevallig, bij Karel van Stal heb ik hem gemeten. Ik denk dat we 160 meter lang waren. Als dat we alles achter elkaar zaten met de mensen erbij. Is het dan achteraf gezien wel een fijn gevoel voor u geweest dat je dan door in Zimmer eens gewonnen hebt? Dat je dan toch, ja, ik zeg al jubileum, maar ja, natuurlijk is het pijn, maar het geweld je meelopen. Dat is logisch, hè? Ja, dat is het. Maar is het dan toch een, ja, moeten we het zeggen, een beetje de pleister op de zere wond dan? Of? Ja, zo kun je het eigenlijk wel omschrijven. Want uiteindelijk, als groep uit Wiert, zijn alle optochten zijn meegenomen. Maar het gaat eigenlijk toch om de Gouden Rog. Ja. En dat de uitgesteld is, dat is begrijpelijk, maar het blijft wel even goed pijnlijk. En zeker nu, als je bedenkt dat de corona er eigenlijk achteraan gekomen is. Ja. Want eigenlijk dit jaar mochten we de wagen nog een keer met lopen. Mm-hmm. En daar hadden we zelf al als twijfels bij van, ja, dat heb je al laten zien, wil je dat nog een keer laten zien? Maar ga je dan niet nadenken van, moeten we misschien wat dingen aan de wagen gewoon aanpassen of angst doen? Oh ja. Ja, we willen eigenlijk nog bijbouwen. Ja, het is goed naar 180 meter of zo. Of nog 200 meter dan eigenlijk dat de wagen, dat we nu als laatste als grote wagen haaien, zeg maar, dat nog een tussendeel werd. En dat er nog groter meer achteraan komen of zo. Zoiets hadden we bedacht, maar ja, die plannen die logen in de zomer hebben we dat een beetje bedacht. Ja. En toen kwam Golf 2, dus toen hield het heel gauw op. En toen eigenlijk gewoon echt besloten van, ja, dan breken we maar af. Ja, toen dat eigenlijk definitief werd dat de optocht niet door zou gaan dit jaar, hebben we eigenlijk direct gezegd van, we moeten er iets mee. We moeten er of we gaan kiezen om te bewaren of we gaan hem wegdoen. Eén van de twee. En toen hebben we met z'n allen eigenlijk gezegd van, eigenlijk is het gewoon beter als dat er weggaat. Ja. Daar hebben we nu je kunt geen 3 jaar dezelfde wagen gooien. Het gaat ons toch ook om het bouwen. Dat is ook het leuke gedeelte. Als je dan de wagen al klaar hebt, dan spendeer je wat minder oren in de loods. Ja, maar je wilt je dingen ook gewoon creatief zijn. Dat je elk jaar een leuke nieuwe inspiratie hebt wat je weer kind laten zien. Ja. En elk jaar toch proberen steeds weer een stukje beter te worden. Hè? Want als je kijkt, je lean van de afgelopen 11 jaar, zijn we elk jaar, dan ben ik ook best gruurd op, dat we elk jaar een stukje vooruit zijn gegaan. Ja. Nou dingen proberen, nou technieken, nou bewegingen. Ja, maar daar hebben we het veel keer ook over gehad. Zeg maar, dat je ook in de studio was met de help. Ik was volgens mij zelf dan niet bij. Maar ja, het was in het kader van het jubileum. En toen zei je ook al van, je zit als vereniging zien, zie je wel in een leuke stijgende lijn zie je gegroeid. En dat zie je dan ook terug. Ja, en dat hebben we vorig jaar hebben we eigenlijk alles wat dat we geleerd hebben in de wagen gedouwd. En ja, de bedoeling is dat volgend jaar, volgend jaar hopelijk. Ja, maar dan laten we vooral wel positief en blijven short. Volgend jaar is er gewoon vast geloven en gaan we er gewoon weer tegenaan. Ja, ik hoop het wel. Ja. We hebben ook achter de schermen nog een keer gedacht of dat we niet nog een keer die halzooi kunnen doen. Mm-hmm. Met bijbehorende coronamaatregelen. Afstand, bepaald aantal mensen die het reserveren, nu maar eens op. Ja. Uiteindelijk bleek dat ook geen haalbare kaart. Zeker omdat ze daar nog niet heel graag aan metwerken. Hè. Dus zo ver vooruit denken dat je toch nooit zeker weet. Ja. Dus die risico's durven ze niet te nemen. Ja. Dus deels zijn nou natuurlijk de wagen afgebroken, maar dan een bepaald gedeelte wil je dan proberen of te verkopen of misschien te hergebroken, dat je ook kennen. Maar op het moment dat je er dan mee bezig zit, dat je op een of andere manier die sleeptol erin zet om iets af te breken, dat moet toch godsamme pijn doen, of niet? Ja, we waren met een paar man bijeen, want we hadden een begrafenis, dus dan mocht dat, een paar man. En hebben we de muziek aangezet, dus een zielig muziekje, afscheid nemen bestaat niet of zo, dat soort nummers. En dan maar rieten. En hij wordt verrassend snel, eigenlijk de wagen best wel kaal. Ja. Het was een ene oventje, was het gros ervan, en dan nog een oventje knip aan betonhiezer. En dan is zoiets weg. Ja, dan heb je daar maandje aan gewerkt en is een 2 oventjes weg. Ja, maar dat liet me ook echt terug, echt zo zorg dat je... Ja, je hebt met 2 optochten gelopen eigenlijk met de wagen. Ja, goed. We hebben alsnog Karel van Stal gewonnen. En we hebben de fantastische dagen in die hal gehad bij Roto Smeets. En ja, op een gegeven moment is het klaar. Dan is het klaar. We worden er eigenlijk gewoon klaar mee. Ja. Dus
Dat is... Ja, de wagen is gezeend. We hebben het gemaakt, we hebben het meegemaakt. We hebben een fantastisch jubileum gehad. Met alle omstandigheden en alle dingen die er omheen zijn gebeurd. Ja. Dus, laten we naar het positieve level hergaan. Een nieuwe creatie. Is die bedacht al? Zie je er misschien al aan begonnen? nee, nog niet. We zijn overal in de loods bezig. Mm-hmm. We hebben een bouwkiert hebben we opgeknapt. We hebben eerst een bouwkiert hoe dat we eigenlijk altijd een umklei en de klei erin bewaren die we metslepen naar de optochten, zeg maar, dat het allemaal op één plek is. Ja. Daar hebben we nu geschilderd met alle onderdelen van de afgelopen 11 jaar komen door en terug. Ja, dat is een beetje het hobbyprojectje geworden. En de loods een beetje opknappen en opruimen en zorgen dat het allemaal weer een beetje verbeterd wordt en uitgebreid wordt. Want tegenwoordig werkt je heel veel met schoen en met Tempex en heb je weer Leam en Locht nodig. Dus we zijn er en der allemaal een beetje uitbreidingen aan het maken dat het... Ja. Dat je straks een goede frisse start kunt maken. Ja, dat we gewoon weer er tegenaan kennen. Ja, nu zie je natuurlijk een van de verenigingen die het gezegd ja, goed, wij gaan de wagen afbreken. Heb je ergens opgevangen dat er ook verenigingen zijn die hebben gezegd, nou wij bouwen door? Dat heb ik zo 1, 2, 3 niet gehuurd. Want de enige waarvan ik dat weet, maar die had dat toen al voor de Wierter optocht gezegd. Het zijn collega's uit Wiert, het zijn de Tupkes en Gekkenwerk. Mm-hmm. Die hebben volgens mij vorig jaar de wagen bewaard. Maar of dat ze hem nog bewaren voor volgend jaar, dat durf ik eigenlijk niet te zeggen. Nee. Dat... ja, het is niet dat we daar veel over rondbellen. Dat ik een keer... nee, maar ik snap natuurlijk wel dat je... Ja, je hebt natuurlijk wel wat contacten met elkaar. Hè? Ja, dat zelfs wie de verenigingen hier allemaal in de buurt ook nog recepties en gewoon aan elkaar helpen en dat soort dingen. Ja, ik kan me voorstellen dat bij optochtbouwers even het ook zo is. Dat je toch elkaar, als er een vereniging is, dan kun je er ook wel eens een keer eens kijken van, goh, ja, wie doe je dit? En die zullen ook begeer wel helpen natuurlijk. Ja, zeker. We zijn, dan kan ik over 6 of 7 jaar terug bij de eerste keren toen dat Mitchell Hendricks nog bouwde bij Van de Kruis. Volgens mij zijn we nog een keer langs geweest. Ook een paar keren. Regelmatig tijdens het bouwseizoen komen we bij de collega's, con-collega's eigenlijk een fles bier drinken. Dus ja, dat moet je wel kennen. Ja, zeker. Ja. Uiteindelijk, het thema dat hoor je wij altijd een beetje verborgen, of het motto. Maar ja, op het moment dat ze in december of zo een keer komen kijken, dan moet je toch vrij snel zijn om nog iets na te gaan bouwen. Hè? Ja, dat is ook zo. Dat is een beetje, toch een beetje concurrentie, maar toch ook, kan ook gewoon heel gezellig zijn. Ja. Want uiteindelijk zie je allemaal collega's, zie je allemaal wagenbouwers en wil je allemaal een schone optocht neerzetten. Ja. Nee, absoluut. Dat is ook zo. Wie gooi je zelf de vastelovend in nou? Want ja, we kunnen er meer draaien, maar ik zeg altijd Polsen, Pinksteren, Kerstmis, Sinterklaas. Het kunnen allemaal terug. Vastelovend zit natuurlijk ook in onze Limburgse cultuur gewoon op de agenda. Hij toch een beetje, dat je iets wel... Ja, we willen misschien of digitaal of op afstand misschien wat organiseren met de vereniging op optochtzondag. Omdat we eigenlijk dan altijd hier en weer door de straat te trekken. Ja. Maar het is nog een beetje bezien wat dat er allemaal... het gebeuren, want ja, dat is even afwachten. Als straks misschien zijn die vaccinaties een wondermiddel en dan mogen ze in één keer weer alles en dan stonden we vast al over het zondag misschien wel in de kroeg. Maar ik denk dat er realistisch moet blijven zoeken dat niet gaat gebeuren. Ik denk dat we er een zomercarnaval van moeten maken, dat het dan misschien nog net, als ik het zo op kijk naar de planning, misschien nog net wel even erover. Ja. We zullen het zien. Maar goed, dan gaan we wel weer richting de 11 van de 11 jaar. Dus dat maakt natuurlijk ook gewoon weer... Dan kunnen we het seizoen weer fatsoenlijk openen. Sjoerd, ik vond het chic dat je hier zit komen zitten. Want ja, laten we eerlijk zijn naar elkaar. Het is nooit fijn om over zo'n onderwerp als dit te kallen. Want je hebt zoveel werk gestoken in iets heel schoons. En dan ga je het afbreken. Ja, dat is sunch. Maar we waarderen alle waardering. Daar zijn we heel erg blij mee. Dat heeft ons heel veel goed gedaan. Ja. In het lastige jaar. Precies, maar ik zeg, je hebt een schoencreatie gemaakt, had je met gewonnen zomer eens. En ik ben er echt niet bang voor dat je weer een schoencreatie gaat maken. En dan kun je het echt wel weer dat je heel veel optochten kunt gaan lopen. Ik ben een keer mijn plekken. Als ik tijd heb, want dat werd me zo vaak gevraagd, Sjoerd, kun je dit een keer komen helpen? Ik ben niet de beroerste, maar we zullen zien. Komt goed. Sjoerd, dankjewel. En ik kon nog ondanks alles toch een goede vastelovend wensen. Hetzelfde. Dank je.
Ja, Sjoerd, ik heb net nog even in de agenda gekeken. Met het plekken zit je voorlopig niet in. Dus excuus, maar win-witch. We gaan door met de Bonte Ovens. Want het is weer tijd voor een lekker stukje humor van een Bonte Ovens uit de regio. Vandaag gaan we terug naar 2011. We gaan kijken naar een sketch van de Bonte Ovens van Vastelandvereniging De Spookjegers. En nou de weeg kwijt zien. We hebben onderweg zelfs nog een vroegjas met goedzout in. Aan de mens met die groen bestelbus. Ja, mensen en manskerels en een groen bestelbus, die kent ze toch nooit vertrouwen. Maar waar zitten we nou? En welke kant moeten we uit? Vroeger, hè, bij de padvinders, keken we dan altijd naar de zon. Naar de zon? Vroeger bij de padvinders keek ik altijd naar jongens. En dan wist ik direct hoe de baan ging. Nee, zus, wat bij stiggenlompen ooit. Stond ik hier in die zon te kijken en nu zie ik geen ene duivel meer. Maar heeft er soms even zo'n kompas bij zich? Jommie, het is. Ik heb kompas. Zie, met minusjaar. Dus op ik miste. Ik denk zelfs dat er al rondbellen is. Dat is het. We kunnen toch bellen? Oh, ik kan bellen. Ja. Oh nee. Bellen. En zeggen wat er aan de hand is. Wacht, ik zoek de telefoon van mij op mijn vlies. Wacht. Hoe heb ik dat ding geloten? Ik weet toch zeker dat ik hem heb metgenomen. Wacht maar wie, dan pak ik termine wel. Ik snap ook niet dat ze dat ding niet kunnen steken. Een stek van de kwazel. Batterij bijna leeg. Daar, veldje, hier doet. Oh nee, die batterij die werkt niet meer. Dat snap ik niet. Die batterij die zang is dik zat. Maar wacht. Ik heb ook de telefoon. Ik kan ook wel bellen. Hè? Nou weer een gek. Krijgt nou wat kies. Uw saldo is niet toereikend. Wat? Dat is nou wat ik bedoel. Wat bedoelt je, zus? Ja, zo'n telefoon. Zo'n telefoon is toch net een vent. Er zit vol mogelijkheden. Maar oh wee, als je er een keer gebruik van wilt maken, dan laat ze het wel mooi afgeven. Mine Jaak, het is heel anders. Ik deelt altijd alles met mij. Oei ja, wat dan? Ja, weet je, als dat ik spek heb geboren, hè, dan moet ik de zwoer om eten. En eten we hinnenbillen, moet ik zijn schinsjes afknauwelen. Maar, nog wat, ik heb ook een telefoon. Ja, kom op dan. Bellen dat we wegkomen. Hoe is de telefoon van de Gusta? Ik doe ze aan de moer. Ja, wat schiet er maar door nou mij op? Ik vroeger vind ik een telefoon aan. Laat maar zien, Gusta. Ik ben zo niet de slimste. Ik pak termine wel even. Ja, met een vol batterij. En genoeg saldo. Ja. Hè? Toets pincode. Hè? P I N C O ja D ja E ja. Nee, lompe troela. Ik moest die pincode in toetsen. Dat zijn het cijfers die ze zelf goed is gekozen. Die een trouwdatum of zo. Ja, trouwdatum. Dan moet ik nog eens hier de videoband van de broerlof gaan zoeken.
Sjan en nog een Sjan. Ik weet niet alleen wanneer ik met mijn jaar getrouwd ben. Ik weet zelfs nog de datum wanneer ik hem heb leren kennen. Haha! Dat was zeker op Werelddierendag. Want ik kan me anders niet in denken dat de zoetshop op een andere dag tegenkomt. Ja, nee. Maar gij lacht maar. Maar wij zouden nou toch wel heel blij zijn met een herdershond die ons arme schurkjes naar huis wil brengen uit dit donkere bos. Donkere bos. Nu in Bijls. En weet je ook, hè, dat je van de bende van Nevel nog altijd vrij rondlopen. Oh, hier is genaaien. Jacques, help ons. Gusta. Wist ik nog wel dat die bende van Nevel uit was op heel veel geld en dikke auto's. En niet op dikke vrullie. Zo'n geld. Hey, maar ik heb anders wel zo'n dure fiets met zo'n accu. De Jan van ons zit er ook zo een. Om snel aan de koe te komen naar het werk. Dat snap ik dan niet. Dat is een vrouw met zo'n fiets, kijk. Die zoek ik vorige winter. Die binnen nacht op een skistraal gewoon. Dan weet ik toch zeker dat ze lang niet geloven. Ja, daar stonden we weer een aantal jaren verder. En Frans, over jaren gesproken. Je ziet toch ook al wat jaren met elkaar opgescheept, hè? Ja. Dat is vanaf 4 uurtjes ongeveer, zo'n beetje 3-4 uurtjes bij de Wichtermiddag. En vanaf 4 uurtjes, denk ik. Ja, ik weet niet. Als duur ongeveer. 5, 26 jaar tussenop, denk ik. Is je nog niet meug? Ja. Maar nog de eerste jaar. 4 uurtjes was ik dan hartstikke godsmoeig. Ja, goed. Dus jij dacht, Frans, hoe ben ik aan begonnen? En Ed, jij dacht, hij heeft maar in mijn zangers gekozen. Ja. Mies Kreemans kost niet zo goed zingen als Frans. Dacht ik toen. Maar hij heeft me beter geloesterd, Jan. Hij heeft misschien met Mies Kreemans hier gestaan. Ja. En Anton Moenen, die bleef maar 1 nummer erbij eigenlijk, hè? Daar ook af. Die mocht 1 coupletje zingen toen, joh. En toen was het klaar. ja, dat hebben we ook niet moeten doen. Nee, moeten doen. Nee, precies. Maar goed, hij was al heel wat jaren verder. Als hij nou eens terugkijkt op die jaren, hè, zijn er dan dingen die er echt uitsprongen voor je? Qua positiviteit of negativiteit? Wat dat jij wilt, Frans? Nou, het meest negatieve vond ik natuurlijk dat Prins voor. Dat vond ik echt helemaal waardeloos. Dat vond ik, ja, dat snap ik. Niks. Nee. Dat was het eigenlijk, dat moeten we ook gauw vergeten. Maar voor de rest was het best wel leuk, joh. Ja, dan moet je er best wel wat in goed aan, Frans. Wat dan? Ja, Maastricht. Maastricht, Vreedhof, 2 keer. Dat was, dat was geweldig. Soepkoel. Twee keer, ook met Ton Adriaans. Ja. Dus dat zijn de krentjes uit de pap. Ja. Als 2 van die boerenkneurs, als hij dan 2 keer in Maastricht bestond voor 25.000 maand. Ja, dat vind ik toch wel heel wat, joh. Dat is, ik weet dat we de eerste keer waren en toen was dat, dan riepen ze net van te vuren hem. Dat er 23.000 maand binnen waren en dat de hekken toe gingen. En toen konden ze ons aan. Ja. Dat kan geen toeval zijn natuurlijk, maar dat is natuurlijk een samenloop van omstandigheden. Als zij naar Frans komen, dan ziet dat vol. En dat was inderdaad ook zo. Die dachten gauw die hekken dicht, want die 2 hekken die zijn er. Dus, ja, precies. Nee, dat is ook zo. Nou, maar goed, je hebt wel hele leuke dingen gedaan wat dat betreft. Ja, je stond natuurlijk geregeld in de kroeg ergens te zingen of op een Kuit op Zuid bijvoorbeeld. Maar ik denk dat dit wel die dingen zijn die er echt uitspringen. Nou, we zijn wel echt kroegzangers. We noemen het zelf geen pleinzangers, maar Vreedhof, dat is natuurlijk wel weer anders. Maar wij zijn echt de kroegzangers. Hè. Wij zijn niet de beste zangers van bier. Jij ziet niet de beste zanger. Dadelijk moeten we weer opnieuw opnemen, Frans. Ja? We zijn niet allebei de beste zangers van bier toegezacht. Of van bier een umstreken. Dus wij stonden liever in de kroeg dat we nog een beetje de zaak aan het stinken kunnen brengen. Dat ze niet zo goed kunnen huren wie minder goed. Wat zei Mies? Ik vind het heel fijn ook dat je dat ook op elkaar lekker uitverst bent. Want ik stond ook compleet los van. Wat is de ideaal 1,5 meter? 1,5 meter. 4 jaar geleden allemaal gebruikt. Ik moet het net vragen, want dit moet even goed. Natuurlijk, het is voor iedereen een heel bizar jaar, maar wie ervaart jij dat als artiest? Ja, voor ons is het meer een hobby en een leuke bijkomstigheid. En natuurlijk verdienen we dan een centje en B mee. Ja, het is jammer. Net zo jammer als het vruchtjammer is of ieder vastloontje verder jammer is. Jij hebt denk ik meer annuleringen in de mail gekregen dan aanvragen. Ja, er moeten nog een paar annuleringen binnenkomen zelfs, want die staan nog. We hebben gewoon er gewoon neer. Als ze niet annuleren, gaan we er gewoon neer. Dus,
Maar dat is, voor ons is dat jammer. Net zoals voor iedere vastloon. Veel hebben die jongens die in Limburg doortrekken het hele seizoen. En dan een halve boterham aan verdienen. Of een dikke boterham aan verdienen. Daar is het veel erger voor natuurlijk. Ja, dat is ook zo. We hadden er straks even over. Want je hoort natuurlijk al jarenlang met heel schoennummertjes gooien het Limburgse land door. Hij wat nieuws gemaakt. Ja, er zit al langer door een badkamer. Maar ik heb er foto's van. Oh shit. Ja. Ik heb er met de telefoon anders. Ik ben heel benieuwd, want hij heeft het niet gezien, hè? Nee, maar dan kun je dat misschien tijdens de uitzending ook even laten zien. Ja. Ik zal kijken wat ik voor u kan doen. Zit Gerard Ekdom altijd. De foto's zien er beter uit trouwens als de badkamer zelf. Maar die foto's ziet er gewoon niet uit Buxking gemaakt. Ja, natuurlijk. Van die foto weer de badkamer gemaakt. Rustig Ed, ik snap dat ook wel. Ik bedoel, als dat toch in één keer in die badkuip gaat zitten en dat giet er neer, dat moet je niet willen. Ik heb geen badkuip. Ik heb een water, wie noem je dat? Regendouche gemaakt. Ja. Zo'n inloopdouche, ken je dat? Ja. Het zal wel nergens op stalen. Nee. Kunnen we wel nog een keer wat nieuws gewoon verwachten van u? Of is het echt wat je zegt van het moet echt invallen en dan... Ja, we willen natuurlijk ieder jaar wel een nummer maken, maar dat is voor ons geen noodzaak. Als we iets leuks en een goed idee hebben, dan doen we dat. Maar dat wordt voor ons niet ieder jaar met te zien. We zien een paar mooie zuik ondertussen, Robin. Nee, maar aan de andere kant, we hebben onlangs wel 2 nummertjes gemaakt. Het liedje dan. Dat van Boterboontje. Maar dat zijn meer van die nummers die in de kroeg ontstonden. Speciaal voor Olly. Speciaal voor Olly en Harry van Kempen, de gebroeders van Kempen. Joh. En dat andere nummer van Bierle bij de tram. En drinken bij de tram. Dat vonden we... Maar dan stoor je door en dan, als het Peter is, echt godverdomme. En dan valt jou aan en hij nummer klopt. Nee, ik weet niet, dat is van deze tijd. Ik zit ook 24 uur per dag binnen nu. De vloek is al die dagen. Dan gooi je hier liggen met de vloek. Ja, en dan weer helemaal... nog even iets anders, hè, want je gaat allebei natuurlijk al een mutsknop. Wie lang gaat dat mutsje van u al mee? Dat durf ik niet te zeggen. We hadden vroeger met de biepjes, hoe ik dan bij ben, die we altijd mutsen over je vastlopen mooie. En dan ruil je bedekt mutsjes met een hanger. En uiteindelijk heb ik dit een keer opgekregen gehad van iemand een heet mutsje meegenomen. En dit pas je zo fijn, Frans. Want dat is een Duits mutsje, dat zit ook in handarbeid. Echt een Duits mutsje. Nou, ik ga er even neer af. Je moet zich ook bij mij gaan komen roeken, mensen, als hij een keer wil. Want Frans is er een keer een jaar van over zijn nek gegaan. Maar... Nee, ik weet niet hoe het vanaf komt. De originele eigenaar is weet ik ook niet. Ik heb het dus geruild met iemand met een zaal. Maar jij het? En hoe heb ik het? Ja. Frans, heb je dat mutsje al eens kwijt geraakt of wie vlijt er versleten? Nee, dit is de enigste wat ik heb. Ja, ik heb nog wel een ander. Blauw. Ja, en door de jaren heen, mooi omdat je wat dikker optreedt uit op een oven. Heb ik wat meer kleier erbij gehad. Maar ja, dit is eigenlijk hetgeen wat we toen in begonnen ben. En ja. Wat nog net pas in ieder geval. Nou, dat is wel een nieuwe ritsing gekomen. Dit heeft de achterbuurvrouw gedaan. En voor de rest is het nog allemaal origineel, joh. Ja. Dat is wel schoon, want volgens mij is dat trainersjachtje wat in de mensen naar Caritas toen die heeft gebracht. En dat kost ik heel erg goed. En ik draaide het aan. Ja, god. Waarop kon ik weer? Ja, vloek. Ja, maar ja, zo was het ook. Godverdomme, zag dit mensen. Dat heb ik naar Caritas gebracht. Ja, grappig vond ik dat. Ja. Maar wat zou je tegen een Fijnwerk? Ja, maar het was maar een klein mandje, maar dat kun je forceren. ja. Nou, ik vind het eigenlijk ziek, mannen, dat je nou al die jaren nog een keer terug moet komen naar Dogonverweer. En je zit dus altijd welkom om over een aantal jaar gewoon lekker weer eten te zien. Het is er een nieuwe andere vaste rol, dat is waar. En gisteren is het goed. Ja, dan heb je het vaste rol niet zien met ons today. Met dan in voetbal, ik weet niet waar ik moet zeggen. Het is een rare die, het is een rare die. Atja! Het is vastelovend en het vries weer. De ster is groot op een straat. Mijn hart wordt toch wel gauw verwerkt. Ja. Doe metjes dans in de vermoord. Ik wil die wierte bleukjes hebben. Allemaal vermeggelijn. Ja. Ik zou met alle willen trouwen. Ja, tegelijk niet even. En wat doen we dan? We pakken ons op en gewoon de stad in. En s'avonds de stad in. Vastelovend en wiet. Alle netjes een weekend. Dat is toch heel niet verkiest. We zijn aan het feesten.
het zeg. Ik zou zeggen, drink er een. Met de vastelovens gewoon vertrouwen. De stad der kerk zit al vol. En alle meertjes zijn vermicht door. Natuurlijk. Ik gewoon compleet uit Sminebol. Versloeten aanbieden op tocht. Ook fijn. En trekken ook heel wat bekies. No. De broeder gewoon met duizend bruutjes. Gevuldig. Ik vul me als de prins souris. En wat doen we dan, mensen? We pakken ze op. En op de spanning. Zo is de stad in. Vaste loving en wiet. Alle netjes en muutje. Dat is toch heel niet verkeerd. We zijn aan het feesten. Tot diep in de nacht. Ik ben verliefd, ja. Wie hij dat nou verwacht? Deze niet even kijken. Zullen we even zo? Kom maar. 1, 2, en Zo is de stad in. Vaste loving en wiet. Alle netjes en muutje. Dat is toch heel niet verkeerd. Het zijn aan het feesten. Tot diep in de nacht. Ik ben verliefd, ja. Wie mij dat nou verwacht? Jabberdie-dabberdie-dabberdie-dam. Ja, papa. Ja, ik zei het er straks al in het gesprek met Sjoerd. Pasen, Pinksteren, Sinterklaas, Kerstmis. Het komt elk jaar terug en datzelfde geldt ook voor de vastelovens. En ondanks het feit dat we hem niet zo kunnen veren wie dat van het gewend zijn. Om toch de vastelovens te levend te houden, heeft de Rotary hier in Wiert een prachtig initiatief op touw gezet om door toch samen met een aantal verenigingen hun bijdrage aan te doen. Bij mij aan tafel Godin Weers, opprins ook van de stad. Godin, welkom. Dat initiatief, vastelovens verbindt, want daar hebben we het over. Wie zie je eigenlijk op dat idee gekomen om dat met de Rotary te gaan doen? Ja, ik ben dus lid van de Rotary Club Wiert Land van Horne. Ja. En we hebben elk jaar een vuurzitter. En die vuurzitter die denkt na over een project wat hij graag zou willen doen. En dit jaar hebben we natuurlijk allemaal een beetje last van het feit dat we niet direct vastelovens mogen veren. Dus komen Don Thijs, hoe is de vuurzitter, met het idee van kunnen we niet iets doen, een vastelovens te verbinden in Wiert. Ja. En zo is het ontstaan. Dat is een platform om ook even de mensen een beeldje geven hoe dat onder andere filmpjes te zien zijn. Ja, we zijn uiteindelijk met een commissie begonnen. We hebben het genoemd Vastelovens verbindt Weerterland. Dus als je het wat zoeken, dan kun je VV Weerterland intikken en dan kom je er vanzelf bij uit. Mm-hmm. Het basisidee was begonnen een soort vastelovens verbinden met Netflix. Dus een Netflix-achtige omgeving. Hoe dat je op een gemak, wanneer jij wilt, dingen kunt terugkijken van de verenigingen die meedoen. Ja, want hoeveel verenigingen zijn er dan bij aangesloten, Colin? Ja, we hebben getracht alle verenigingen in het Weerterland en omgeving en de Boeteneeën natuurlijk aan te schrijven. In totaal zijn er iets van, ik heb 16 of 17. 16 of 17. In eerste instantie zijn er natuurlijk een aantal verenigingen die hebben helemaal geen digitale content, want hier erom dat ze digitale content hebben. Maar de vereniging van het eerste oor, dat worden de Verkerscup, de Brugwachters, de Stadsvastvereniging, de Rogstekers, de Vlikkenstekers en de Kroekers uit Inch. Ja. En we zijn gestart en we hebben het live gebracht. En even later komen ook de pinmakers uit Nieuwwiert. Die zachten we gewoon aan mij door. Ja, oké. Nou, dat zijn in ieder geval een aantal schoenverenigingen al bij elkaar kunnen brengen, zeg maar. En om even een beeldje te geven. Want veel mensen hebben het misschien gezien. Want je promoot er veel over, hè, ook op Facebook en dergelijke. Wat is er allemaal te zien op zo'n site? Ja, eigenlijk bestaat het natuurlijk drie delen. Noemen we het maar even. De eerste deel is gewoon content die iedereen kan zien en wil zien. Dat kunnen optochten zijn, dat kunnen monte-oventjes zijn, dat kunnen sketches zijn. Tweede gedeelte is, dat noemen we betaalje content. Daar vragen we een klein bedrag en dan krijg je specifieke dingen te zien. Dat kan zijn een hele grote optocht van de Rogstekers. Dat kan ook zijn een uitzending, een complete vuurstelling van de Weertse Prei. Maar het kunnen ook sketches zijn van Air France met een knabbelshow. Uiteindelijk doen we het om een beetje geld op te halen voor de verenigingen. Ja. En de derde factor van VV Vastelovens verbindt is de veiling.
En in de veiling hebben we allerlei items waar mensen op kunnen bieden. Ja, nu neem ze al 2 dingen op hoe ik ook even wat dieper op in wil gaan. Want je zegt inderdaad ook, we willen geld ophalen voor de verenigingen. Wie heb je daarover nagedacht? Het bouwen van zo'n site kost natuurlijk heel veel geld. Dus we hebben dat eigenlijk afgedekt met subsidies aan te vragen bij de gemeentes, bij de provincie. We hebben een aantal andere serviceclubs gevraagd om met te sponsoren, zeg maar. Dus in feite zijn de vaste lasten van de site zijn gedekt. En iedereen die met doet en die naar de betaalde site gaat en dus een beetje betaalt, kan €11 zijn, kan zijn bieden op de veiling. Al dat geld blijft over en dat gaan we verdelen onder de verenigingen die meedoen. Oké, en dan, dus dat wordt dan echt zeg maar tot op de komma na, zeg maar, wordt het dan, eigenlijk even met zo te zeggen, wordt het berekend wat dan naar die verenigingen gaat. Ja, verdelen het gewoon door een aantal verenigingen die meedoen en die krijgen allemaal een deel. Ja. Je zou toch van, er zijn een aantal verenigingen ook die dan niet zich hebben kunnen aansluiten, ook omdat ze geen digitale content hebben. Heb je dan wel als Rotary gezegd met van, goh, moeten we dan niet misschien ook wat mee doen? Ik vind een goede vraag op. In eerste instantie is het een digitaal platform. Dus als je niks digitaal zet, dan heb je al een uitdaging. We worden natuurlijk ook, het is het eerste initiatief, het eerste jaar. We zijn enorm verrast over het succes. We zitten tegen 40.000 kijkers aan op dit moment. We gaan over 4-5 weken gaan we evalueren. Dan gaan we eens nadenken van, wat doen we hiermet? Gaan we weer? Gaan we door? Ja, dan is het wederom de vraag, kunnen we al die verenigingen aanspreken om met te doen? Ja, want je gaf ze aan, we hebben even buiten de uitzending, we hebben even al wat gebeurd met elkaar. En je zag ook, in principe is het zo dat de Rotary elk jaar een initiatief eigenlijk doet. En dat is gewoon een eenmalig project. Maar alleen hierbij denk je er toch wat angst over. Nou ja, als een project succesvol is, dan kun je nadenken van moet je op een hoogtepunt stoppen. Nou, in dit geval hoeft dat niet wat ons betreft. Maar goed, dan moeten we als Rotary over na gaan denken met elkaar. Maar gaan we door of gaan we stoppen? En als we stoppen, is er immers bereid om door te gaan. Ja. Nou, had je het ook over die veiling. Ik heb daar al diverse dingen ook van voorbij zien komen. Mensen die het nog niet kennen, zullen dus uit kunnen leggen wie dat tot stand is gekomen en wat ze er ook op kunnen vingen? Ja, de veiling is eigenlijk bedoeld, is een beetje een wie zou ik dat gewoon zeggen, komt voort uit de Koldergalerij. En de Koldergalerij, daar worden aan het eind van de Vastelovend worden er schilderijtjes geveild. Ja, dat zijn de schilderijtjes zeg maar die we normaal altijd bij de tram zijn hangen. Ja, dat zijn de schilderijtjes. Nou, daar zijn er nu ook een paar van. Maar we hebben ook alle verenigingen gevraagd. Hij heeft specifieke attributen, dingen die je in de veiling willen goezen. Nou, mensen die met willen doen aan die veiling, die moeten zich registreren en die kunnen gewoon bieden op een stuk. Ja. Dus als een vereniging zit van we hebben bijvoorbeeld een ooie scepter of we hebben een ooie prinsensteek of misschien wel een mantel van de prins en we willen het ter beschikking stellen, dan kan immers toch gewoon opbieden. Dat klopt, dat is ook gebeurd. Hè. We hebben een hele schone jeugdprinsenmantel van de werkersclub gekregen. We hebben ook van een vereniging een scepter gehad. Op dit moment weidigt het Moerenpetatie, het een geweldig aanbod. Die willen graag koeken voor de mensen die op het item bieden en dan komen ze met z'n allen bij je toes. Ongetwijfeld zullen ze dan een liedje zingen. Maar samen ga je dan lekker reputatie eten. Volgens mij ziet het bod nou, volgens mij wat ik zo op €44. Dus mensen, heb je interesse om reputatie toe te krijgen, ga naar onze site en beetje op. Ik denk dat er nog een dag of 4-6 lukt. Maar met Vastelovend zondag weten we weer reputatie op bezoek krijgt. Ja, want dat is ook iets hoe ik wel benieuwd naar ben. Hè? Een veiling item blijft gewoon een paar dagen stonden, dan kun je op iets anders voor in de plaats. Ja, veel mensen kennen het ook internet. Zo'n veiling item lukt af. Er zit gewoon een datum op, dan lukt je af. Precies op het oor. Dus je moet het eens, als je echt wat hebben, moet je met bijen tot tijdens match. We hebben ervoor gekozen om elke week een aantal dingen te laten aflopen. En sommige lopen tot en met zondag met Vastelovend. Ja, en hoeveel veiling items stonden er maximaal op? Nou, daar is geen maximum aan. Op dit moment weidigt dat we nog zitten te wachten op de pruik van Harry. Dat heb je waarschijnlijk ook op Facebook gezien. Harry van de Broekerswinkel zit aangeboeid om zijn pruik met originele handtekening met een oorkonde. Dan hebben we het over de pruik die dat er gebroekt zit bij Ik Wil. Precies, die pruik. Daar zit de confetti nog in. Hoe dat er nog een bospopje later hebt van mijn, ik kreeg ze niet uit mijn ogen. Zo ongeveer. Die pruik is het. Ja. Dus dat is een fantastische aanbod. Maar zo gaan we ook van Platwiers nog wat krijgen. Dus dat gaat er waarschijnlijk vandaag of morgen op de site komen. En dan kan iedereen bijen tot volgende week zondag. Ja, en als nu immers nou zit je kijken en denkt van, ik heb hier nog wel wat schoens liggen. Of we hebben ooit dit of dat gedaan bij de Vastelovend en we willen het hier aanbieden. Dan neem ik aan dat gewoon nog steeds mag. Dat kan sowieso. Sterker nog, op de site zit zeg maar een knop. Dan kun je nog aanmelden. Moet je even inschrijven wat je zit.
En wat hij aan te bieden voor de veiling. En dan zetten we het ook in de veiling. Dus vandaag de mensen, Gerrit, gooit naar de site, heb je wat schoens, beetje er aan. Ja, en je had je ook op de site zo een hele schone doneerbutton staan. Dat is ook gewoon. Ja, we kan ze alles vertellen, maar het heb je gewoon in de gaten erop. We hebben ook nog een... Goed ingelezen, hè? Ja, gaat je gewoon ingelezen erop. We hebben een button hoe dat je specifiek kunt doneren voor de vereniging die de heer Geers willen. Ja. Dus zie je absoluut fan van de Vekkerscup of van de Flikkerstekers of van de Brugwachters. Gaat je aan de touw, registreer zich en je kunt een bedrag doneren. En wij zorgen dat alles wat gedoneerd wordt bij de juiste vereniging terechtkomt. Ja, want wie gooi je dat denk ik straks doen, Godin? Want gaat je dan inderdaad die veiling gehad. Mensen kunnen dan inderdaad doneren. Mensen kunnen betaald kijken naar digitale content. Als alles op een hoop is gegoed, zeg maar even grof. En het is verdeeld over de verenigingen. Wist het dan op een bepaalde avond uitgereikt? Of gooi je allemaal naar die verenigingen her? Of heb je er nog niet over nagedacht? Daar hebben we er niet over nagedacht. Kijk. Ik kan me niet herinneren dat we dat in de commissievergadering al besproken hebben. Maar we gaan ongetwijfeld een ludiek moment zoeken om dat aan de verschillende verenigingen over te dragen. Absoluut. Nou, dan ben ik in ieder geval blij dat ik u al geprikkeld heb om dat mij te pakken om dat te doen. Ja. Iemand top. Nou, ik vind het een super schoon initiatief, Godin. Echt fantastisch dat de Rotary dat doet. En ook even voor de duidelijkheid, er is nog een Rotary. Hè? Er zijn nog wat initiatiefnemers die allemaal diverse dingen doen. Hoe dat je er dus inderdaad een van ziet. Fantastisch initiatief. Super dat je dit ook voor de verenigingen doet. Want het is geen makkelijk jaar. Absoluut niet. Voor iedereen geld zet. En Lotte hoop dat er gewoon iets heel schoons uitkomt. Dat we volgend jaar gewoon dit kunnen behouden. Want dat is gewoon natuurlijk. Maar dat we ook weer gewoon in Vasteloven kunnen veren. Alsjeblieft. Gewoon wie dat we het heel graag willen. Alsjeblieft. Top. Godin, super dat je er ziet geweest. Dank voor de komst. En hou je dat in de gaten, dat platform. Dat er in ieder geval een schoon bedrag op gaat mogen worden voor al die verenigingen. Bedankt Rob. Goed. Dan gaan we door met Wie is nou met? En dan wie is met Oud Prins. Alleen Prins, dat zeggen ze niet overal. Er kunnen best wel wat verenigingen opnemen hoe dat is. Je hebt de Scheupjes, daar hebben ze geen prins, maar een land hier. De Beesterbollen hebben geen prins, maar hebben een kasteel hier. Dus het is tijd om eens naar een van die verenigingen her te gaan. In Wees Noemet gewoon ik in dit seizoen wekelijks een gesprek met een oud prins. En de Kolderieke Oven bij Vasselonvereniging de Beesterbollen, ja, deze dit jaarlijks centraal een bekendje maken wie hem de nieuwe kastelier was. Want die hebben daar geen prins, maar een kastelier. We gaan terug naar het jaar 2010. Het jaar dat Ron Bruinaars voorop ging als de kastelier. Ron, welkom in de studio. Dank Rob. Je ziet best wel op een bijzondere manier gevraagd. En het is natuurlijk heel normaal dat een prins altijd op een bijzondere manier wordt gevraagd. Maar wat dat je me stuurt, dat vond ik wel helemaal apart. Ja, dat klopt joh. Ik was bij Café de Hoek met Albert Rimmers, toenmalig kanselier. Was ik een putje aan beljaren. En de oventje vorderde. En op het eind van de avond vroeg mij van, zou jij interesse hebben om kastelier te worden? Ja. Ja, ik zeg, vroeg je het mij nog meer eens. Ja. En dan zal ik je het antwoord geven. Ja. Maar wat dacht je op dat moment, Ron? Ik dacht, dat doe ik. Maar ik moest het natuurlijk eerst toe overleggen. Maar ik wist ook dat dat niet zo'n probleem zou worden. Nee. Dus Nee. we gaan wel nog een dag laten berusten. Ja, nee, maar het is op zich ook helemaal niks mis met natuurlijk. Ja, wie was dat voor u om kasteel hier te zien? Ja, dat was een geweldige tijd. Als ze zich vragen hoe het is, dan moet je altijd ja zeggen. Want angst kreeg er spiet van achteraf. Ja, ze zeggen vaker gewerkt, maar één keer gevraagd. Ja, dat klopt ja. En dus dan moet je gelijker kans pakken en gewoon met de trein. Ja. Nou ja, goed. Het is natuurlijk bij de Beesterbollen. Beesterbollen is een van de verenigingen, zeg maar, hoe dat de laatste jaren ook zeg maar, veel verandering is. Je ziet dat de vereniging groeit. Jij hebt natuurlijk in uw periode als kastieler natuurlijk een heel andere periode met gemaakt. Wat kan je er ons een beetje over vertellen? Wie was die beleving toen? Ja, de vereniging was sowieso een heel stuk kleiner toen. En ik heb toen ook echt gekozen voor 5 adjudanten te vragen. Mm-hmm. Want soms was de opkomst wat minder bij de Beesterbollen. En dan wist ik in ieder geval dat ik al 4 man bij me aan de vorst. Ja. Dus ja, dat scheelt van allemaal, tevoren ook even overlegd. Ja. Want was hij de Beesterbollen dan standaard iets van dat ze zeiden van 2 of 3 en dat is dan de max? Of? Nee, dat is helemaal vrij in. Ja. En dat hebben we er ook altijd in gegooid. Bij andere kastelieren. Je ziet vrij, als er geen 10 man zijn. Nee.
Nee, maar mocht nog iemand zich nog eens een keer zorgen maken met van, goh, als jullie er nemers komen, dan is het misschien aan te gooien om er altijd tussen de 5 en de 10 te pakken. Ja, dat zou ik wel doen, met aanhang. Met aanhang, ja. Ja, die jij dan toch in ieder geval. Maar goed, daar hoeven de beesterbollen zich echt geen zorgen over te maken tegenwoordig, want dat loopt echt wel heel erg lekker. Ja, je zit echt op een bijzondere manier zeer gevraagd, maar je zit ook wel op een heel bijzondere manier uitgeroepen. Ja, ook dat, ja. Ik presenteerde normaal altijd de kolderieke oventje van te vuren, samen met haar pap. En dan ging ik om 10 uur de zaal in of café met de Leiprinsen. Ja, dat ken ik, ja. Dus de rode draad door dit verhaal, denk ik. Maar dan was ze nog in de café en dan ging ik de café in met briefjes van Wim, denk jij dat kasteel gaat werden? Mocht ze €1 inleggen en de winnaar kreeg dan een half liter. Ja, en om 10 uur ging ik dus de café in. Samen met de vorst Bert Menzink. En die schreef dan op wat die mensen allemaal eigen rooien. Maar bij Bert Menzink was zo 11 op 10 is 11 op 10. Dus we waren er niet helemaal klaar met de enquête. En toen riep hij mij geluid. Dus toen stond ik er met mijn briefjes in mijn hang. Dus het is wij van, is dit een nieuwe kasteel hier? Maar wie is de oud voor u geweest? Want dat moet even gewoon een paard zijn. Want je weet dat je de kolderieke over goed presenteert. Maar je weet ook dat je de kasteel hier goed beren. Ja, inderdaad. Ja. Want ik zie al rond en kijken zo van, kijk je me eens meer aan als normaal en zo. Dus er waren achteraf ook 6 mensen die het gerooid hadden. Dus ik denk dat er al een geruchtenstroom op gang is geweest van tevoren. Ja, toch wel. Ja. Maar veel zich daar ook dan, je mocht zeggen, Angus, merk je mensen op een of andere manier iets aan? Of? Nee, dat denk ik niet. Nee. Dat kan ik meestal wel, dat kost wel goed voor me gooien. Nou, ja. En dan valt er wel zo'n last van een gaaf natuurlijk ook op dat moment. Hè? Want iedere prins had ermee te maken, de geheimhouding, en dan moeten er ook niet regels van tevoren, maar valt wel iets van de gaaf. Ja, dan is alles wat dat hij van tevoren heeft geregeld inderdaad, dat valt dan op zijn plaats. En vanaf dat moment hoor je eigenlijk niks meer te doen, want dan weer zich alles omgehangen, de cape en de steek weer opgezet, de veren weer ingestoken. En dan kun je eindelijk beginnen aan een speech dat hij al een paar weken uit vuur bereidt. Ja. En dan denk je alles onder controle te hebben, maar dan zeggen ze van, nee, je moet hier zo'n vrouw naar vuur roepen en de wichter. Nou, dat is hier een heel verhaal waar hij van tevoren uit bedacht alweer kwijt. Ja, precies, ja, dat is ja. Neem dus eens met terug rond in die periode voor afgrond aan de uitroeping. Want ik zeg al, dan kun je nou bekijken, je gaat nadenken over een devies, over een onderscheiding, Wim de adjudant te beren. Wie zie je erover nog aan denken? Ja, dat is heel makkelijk bij ons, want Laura, mijn vrouw, die is ook in de vastlopend gek. En samen hebben we toch het meeste wel bedacht van zo gaan we doen. De wichter waren nog wat kleiner, dus die hebben hulpadjudanten gemaakt. En ja, het verzwiegen van de wichter, dat was natuurlijk het grootste, de grootste uitdaging. Ja, dat kan ik voorstellen. Ja. Want wie oud waren die destijds? Moet ik even denken. Die waren 11 en 9. Ja, dus dat is ook nog zo'n leeftijd, zeg maar, dat het dan ook nog gevaarlijk is om het ze te vertellen. Ja, precies. Ja, dat is inderdaad zo, ja. Want ja, sommigen zullen het weten, sommigen misschien nog niet. Maar je zit nog steeds actief bij de beesterbollen. Sterker nog, je hebt ook een heel schoon functie die je inmiddels vervult. Ja, en sinds 2018 weer ben ik toch kanselier geworden, ja. Ik ben begonnen in de PR. Ja, je gaat Facebook en zo. En ook met interviews. Of als dat uitroping hoort, om dan WTV aan te schrijven toen nog. En kasteelerbegeleiding doe ik ook nog. Dus ik heb verschillende taken in de vereniging. Verschillende taken. Maar dat is denk ik ook het schoenen aan een kleine vereniging als de Beesterbollen. Dat meerdere mensen ook meerdere taken hebben. Ja, klopt, ja. Maar goed, ga je op zich wel doen. Ja, dus neven die meerdere taken. Heb je gewoon een heel schone functie die je nog vervult. En dat is in ieder geval ook de kanselier zit. Ja. En dan mogen ze er een ondersteunen die het natuurlijk ook niet op alle fronten het misschien altijd iedereen gemakkelijk maakt. Nee, in de vorm ook van humor. Hè? Ik bedoel, want dat weet je natuurlijk. Hè, dat wel met zo iemand natuurlijk te wachten staat. Maar dat is dan wel met de vorst. Als er moeilijke beslissingen genomen moeten worden, dan belt je me op en dan gebruik je me toch als klankbord. Om of iets te temperen of iets te zeggen van dat kunnen we. Is dat ook het schoenen gewoon aan de functie van kanselier zijn? Dat je samen kunt sparren? Ja, precies. Dat is ook begonnen. Want pap of Leon Prinsen dan voorsweerje zit ook, maar dan weet je toch wel zeker kanselier. Maar ja, dat hij niet voor zeggen, dan moeten de leden over stemmen. Het is gelukkig unaniem op een ledenvergadering is er pap voorschoeren en ik kanselier. Dus maar wat dacht je op dat moment dat hij dat vroeg? Want kijk, we hebben het er al over dat je een bizar moment uit gaat dat je gevraagd werd om kasteelier te worden. Maar dat moet toch ook een apart moment zijn geweest?
Ja, dat was in 2010 was Leon adjudant voor mij. Ja, nu kwam ik dan onder hem te werken. Dus, Nee, maar we hebben toch gezegd, we doen het samen. En samen gaan we dan de Beersenbollen, gaan we verder in de lijn hoe dat we nu mee bezig zijn. Ja. Tot slot Ron, zou je nog graag immers wat mij willen geven? Dan maak het even niet uit. Of de persoon ook een stiel weer bij de Beersenbollen of de weer Prins, zou je graag immers nog wat met willen geven? Ja, wat ik in het begin van de uitzending al zag, van gewoon ja zeggen als gevraagd. Want een tweede kans krijg je nooit meer. En allemaal gewoon om begaafd te komen. Ja, precies. En eerder vul je het op zijn eigen manier in. En dat is het schoonste van de hele periode. Ja, absoluut. Ron, ziek dat je er was. Ja, bedankt Rob. Ja, graag gedaan. En laten we hopen dat we elkaar gewoon snel weer op een normale manier kunnen zien. Met lekker de pils kunnen hangen en dat we de Polonaise kunnen lopen. Ja, ergens zie ik hem dat toch ook eens even een beeldje brengen. Ergens moet het ze niet Prins zeggen, maar gewoon Kastilier. Hartstikke super. En het is ongelooflijk snel voorbij gegaan weer. Want het zit erop. Dit was de Gonverweer voor vandaag. Normaal gezien zou ik je nou vertellen dat dit de laatste aflevering zou zijn. Want ja, volgende week is natuurlijk vastelovend. Maar speciaal voor u allemaal, omdat we de fysieke vastelovend niet kunnen veren, doen we gewoon volgende week nog lekker een aflevering van de Gonverweer erachteraan. En daar hebben we een aantal schoenonderwerpen in zitten. Einde van is, vastelovend gaat niet door. Het is alles hoe het dekker gebeurd in het verleden. Ton Pieters, oud-vos van de Rockstickers, die heeft dat metgemaakt. En die kunt je over vertellen wat voor een impact dat heeft op verenigingen, op horeca, ondernemers en noem het allemaal maar op. Verder het initiatief De Wierter Alaafhaaltocht. Heb je misschien ook van gehuurd. Die heb ik ook hier aan tafel zitten. We hebben een gesprek met Bart Maas. Die is nog niet zo lang geleden benoemd tot de president van het SLV. Maar wat is dat nou precies? Krijg je allemaal volgende week te huren. En natuurlijk de vaste ingrediënten. De bonte ovensketje en Wie is met Ot Prins. Heb je de uitzending nou gemist? Nou ja, je kunt hem natuurlijk terugkijken. We herhalen de uitzending namelijk op zondagavond en op maandagavond om 8:30. Het is ook allemaal terug te kijken op Facebook. Volg ons ook. Facebook.com/doorgonverweer. Ik zet er ook allemaal filmpjes op die in de uitzending hebben gezeten. Dus dat gaat helemaal goed komen. Voor vandaag wil ik alle gasten bedanken die hier in de studio zijn geweest. Ik bedank u allemaal voor het kijken. Ik spreek je heel graag volgende week. Oh, niet vergeet natuurlijk, volgende week ook muziek in de uitzending. Voor de eerste keer een artiest uit Venray. Never nee. Ze stond in de halve finale ook van het LVK. Hartstikke ziek dat die man hier zijn geweest. Dat moet helemaal goed komen. Ik zeg blijf gezond. Tot volgende week bij een nieuwe aflevering van De Gonverweer. Gewoon even kijken. Hey, dit stadje ligt een plaatsje. Hoe door het jaar heen veel gebeurt hier. Een beet ons stadshoes en ook de kerk. De leste noedswurt. Daar gaan de mensen wekelijks heen. De merent, ik ben er zo gek. Kom, gaat je met mij naar de merent, hoe alle mensen we samen zien. Daar zal dit feest zo hard verwarmend en explosief in het feest. Kom, gaat met mij naar de merent, hoe alle mensen we samen zien. Daar zal dit feest zo hard verwarmend en explosief in het feest. Behalve dit jaar dan niet. Dit jaar geen Prins, geen vastelovend. Maar drink je toets een extra op. En loopt je anders eens even langs de merits. Want toch is het normaal om te doen. Wat zei? Kom, goed met mij naar de merent, hoe alle mensen we samen zien. Daar zal dit feest zo hard verwarmend en explosief in het feest. Kom, goed met mij naar
we samen zijn. Dat is altijd feest, zo hard verwijt.